Is een geheim dat day. Oude Krijgers kenden. Een praktiek die gewone mannen scheiden van hen die onsterfelijke grootheid bereikten. Het was niet alleen fysieke kracht, niet alleen mode op het slagveld. Het was de beheersing van de meest primitief en krachtigste energie die in het hart van elke man woont, de seksuele energie. En hier is de vraag die je nachtrust zal moeten stellen. Ben je een slaaf van deze energie of haar meester? Want het verschil tussen deze twee antwoorden bepaalt of je zult leven, alsnog en in de menigte, of je zult je verheffen als een roos onder stervelingen. We leven in een tijdperk waarin genot de allerhoogste code is geworden, waarin instant bevrediging wordt verkocht als vrijheid, waarin impulsiviteit wordt verwoord met authenticiteit. De moderne maatschappij heeft een onzichtbare gevangenis gebouwd, gemaakt van goedkope dopamine en lege voldoening, waar mannen hun levenskracht verspillen, op zoek naar vluchtige momenten die hen zwakker, leger en verder verwijderd van hun ware kracht achterlaten. Wat zij seksuele bevrijding noemen, is niets meer dan verkapte slavernij, een geraffineerde vorm van energetische castratie, die Krijgers verandert in zombies. Maar de ouden wisten iets wat wij volledig zijn vergeten. Zij begrepen dat sperma niet zomaar lichaamsvocht is. Het is de quintessens van de mannelijke levenskracht, de alchemistische substantie die het potentieel draagt om leven te scheppen, realiteiten te manifesteren en de gewone man te transformeren in een kracht van de natuur. Wanneer je ejaculeert, geef je niet alleen reproductieve cellen vrij, je vergiet je eigen essentie, je creatieve energie, je magnetische kracht, je vermogen om de materiële wereld te beïnvloeden. Napoleon Hill, in zijn studies naar de geheimen van succes, ontdekte iets dat weinigen de moed hadden te accepteren. Alle grote mannen uit de geschiedenis, alle genieën, alle leiders die beschavingen hebben gevormd, beoefenden een vorm van transmutatie van seksuele energie. Zij waren geen ascetische thieves die hun natuur ontkenden. Zij waren alchemisten die begrepen dat deze energie, wanneer bewaard en gericht, zich transformeert tot de krachtigste drijfveer voor het bereiken van elk doel. Stel je je seksuele energie voor als een woeste rivier. De meeste mannen laten deze rivier zich verspreiden in 1000 stroompjes, verdwalen in dorre grond, hun kracht verspillend aan kleine genoegens, die nergens toe leiden. Maar de innerlijke krijger weet een dam te bouwen, weet al deze kracht in één richting te leiden, transformeren, tot een verwoestende stroom, die bergen kan verplaatsen, paden kan banen, waar voorheen alleen obstakels waren, en in de buitenwereld kan manifesteren, wat als potentieel in zijn binnenste bestaat. Seminale retentie is niet simpelweg, niet ejaculeren. Dat is een oppervlakkig begrip dat tot falen leidt. Het is een diepgaand alchemistisch proces, waarbij de ruwe, primitieve instinctieve seksuele energie wordt verfijnd door bewustzijn totdat het persoonlijke magnetisme, mentale helderheid, onwrikbare wilskracht en een aanwezigheid die respect afdwingt zonder woorden wordt. Het is het verschil tussen een dier, dat wordt geleid door impulsen, en een belichaamde god, die de werkelijkheid vormgeeft door zijn eigen innerlijke kracht. Wanneer je je levenskracht behoudt, begint er iets magisch te gebeuren. Ten eerste voel je een toename van fysieke energie, niet alleen kracht, maar een vitaliteit, die lijkt uit je poriën te stralen, die ervoor zorgt dat mensen zich omdraaien. Wanneer je een kamer binnenkomt, dan komt de mentale helderheid. Je geest wordt een scherp mes in staat om door verwarring heen te snijden en direct de kern van elke situatie te zien. Je concentratievermogen vermenigvuldigt zich, je doelen worden kristalhelder, je vastberadenheid verandert in een onstoutbare kracht. Maar het meest indrukwekkende is het magnetisme dat je ontwikkelt. Mensen voelen zich op natuurlijke wijze aangetrokken tot je aanwezigheid,
Is iets in jou dat ze niet kunnen definiëren, een stille autoriteit, een zelfvertrouwen, dat geen bewijs nodig heeft, een kracht die zich meer door stilte dan door woorden manifesteert. Je wordt een menselijk zwarte krachtveld, dat kansen, mensen en middelen aantrekt, alsof het universum zelf in jouw voordeel samenzweert. Die oude krijgers begrepen dat de belangrijkste strijd niet plaatsvindt op het externe slagveld, maar in het wilde terrein van de eigen psyche. De ware vijand bevindt zich niet daarbuiten. Hij zit van binnen, in de vorm van ongecontroleerde impulsen, dwangmatige verlangens en zelfdestructieve patronen, die elke poging tot groei saboteren. Dwangmatige masturbatie, de wanhopige zoektocht naar seksuele stimulatie, verslaving aan pornografie. Dit alles zijn manifestaties van dezelfde ziekte, het onvermogen om je eigen innerlijke krachten te beheersen. Elke keer dat je toegeeft aan de impuls, elke keer dat je je essentie verspilt aan lege voldoening, ontneem je jezelf letterlijk kracht. Het is geen moraliteit, geen onderdrukking, het is pure fysica. Je geeft je levenskracht af aan het niets, voedt fantasieën die nooit werkelijkheid zullen worden, en versterkt neurale patronen die je gevangen houden in je eigen impulsen. Het is alsof je probeert een lekbak te vullen, hoe hard je ook je best doet om te groeien, te bloeien en je dromen te verwezenlijken. Er zal altijd dat constante lek zijn dat je kracht wegzuigt. De moderne maatschappij heeft een hele industrie gecreëerd die gebaseerd is op het houden van mannen in deze toestand van energetische slavernij. Pornografie is geen amusement, het is een massavernietigingswapen gericht op je levenskracht. Elke afbeelding, elke video, elke visuele prikkel is ontworpen om je primitieve neurale circuits te kappen, je te transformeren in een verslaafde, die steeds grotere dosis stimulatie zoekt om hetzelfde effect te bereiken. En terwijl je deze digitale druk consumeert, verdampt je echte energie, je ware kracht, je vermogen om de fysieke wereld te beïnvloeden, druppel voor druppel. Maar er is een weg terug. Er is een oude weg die leidt naar de herovering van je innerlijke kracht, een reis van persoonlijke alchemie, waarbij je leert lood in goud te veranderen, impulsen in doel, verlangen in vastberadenheid. Deze reis begint met een beslissing, de beslissing om niet langer een slaaf van je impulsen te zijn en heer te worden over je innerlijke krachten. De controle naar kracht, een reis naar je innerlijke krijger. De eerste stap is een brutale confrontatie met de realiteit. Je moet toegeven dat je de controle bent kwijtgeraakt. Kijk jezelf in de spiegel aan en erken dat wat je natuurlijk plezier noemt een verslaving is geworden die je vitaliteit leegzuigt, je geest vertroebelt en je aanwezigheid in de wereld vermindert. Deze erkenning is niet makkelijk, omdat het betekent dat je je fundamentele kracht als man hebt opgegeven, de kracht om bewust te kiezen hoe je je levenskracht inzet. De tweede stap is het begrijpen dat seksuele energie geen vies iets is dat je moet onderdrukken, maar de meest heilige kracht in je lichaam. Het is goddelijk vuur vermomd als een dierlijke impuls. Wanneer je leert deze energie te eren in plaats van te verspillen, wanneer je eerbied ontwikkelt voor je eigen levenskracht, verandert alles. Je stopt met het zien van sperma als iets wegwerpbaars en begint het te begrijpen als de meest kostbare substantie die je lichaam produceert. Nu, hier is iets fundamentals dat ik met je moet delen, iets dat zal bepalen of dit bericht slechts een vergeten stukje informatie blijft, of een toegangspoort wordt tot je eigen innerlijke revolutie. Als dit gesprek iets diep in je raakt, als het een honger naar transformatie ontwaakt, die al lang sliep, dan moet je je aansluiten bij een gemeenschap van mannen die hetzelfde pad bewandelen. Daarom nodig ik je uit om je te abonneren op dit kanaal
en het belletje te activeren. Want wat ik hier deel zijn geen theoretische concepten, het zijn praktische tools, beproefde strategieën, even oude methoden aangepast aan de moderne man die zijn kracht wil heroveren. Elke video is een trede op de ladder die je terugvoert naar je aard als krijger, en je kunt het je niet veroorloven om één enkele les te missen die de loop van je leven volledig kan veranderen. Abonneer je nu, want de innerlijke revolutie, waarnaar je op zoek bent, gebeurt door consistente toepassing van kennis, en ik ben er om je stap voor stap te begeleiden op deze reis naar zelfherstel. De derde stap is de praktijk van bewuste beheersing. Het is geen onderdrukking. Onderdrukking is wanneer je het verlangen in je onderbewustzijn stopt en hoopt dat het verdwijnt. Bewuste beheersing is wanneer je de impuls voelt, zijn aanwezigheid erkent, zijn energie eert, maar bewust kiest om het te richten op hogere doelen. Het is het verschil tussen het vuur ontkennen en leren het te gebruiken om staal te smeden. Wanneer je retentie beoefent, zal je lichaam in eerste instantie weerstand bieden. Het zal proberen je te overtuigen dat je de druk moet ontladen, dat het onnatuurlijk is om deze energie te beheersen, maar dat is slechts het dier in je dat de controle probeert te houden. De krijger diep in je weet dat alle ware kracht voortkomt uit het vermogen om energie te beheersen en te sturen, niet om het impulsief te verspreiden. De eerste dagen zijn het moeilijkst. Je zult een toenemende spanning in je lichaam voelen, onrust die lijkt te vragen om op te lossen via de bekende weg van ejaculatie. Maar als je weerstaat, als je door de spanning heen ademt, als je die energie kanaliseert naar intense lichamelijke oefeningen, creatieve projecten, concreet doelen, dan begint er iets buitengewoons te gebeuren. De energie die voorheen verloren ging in momenten van leeg plezier, begint zich op te bouwen als een oplaadbare batterij. Je voelt die kracht door je lichaam stromen, je ruggengraat opklimmen, je hersenen voeden, elke cel energie geven. Het is alsof je wakker wordt uit een lange slaap, alsof je aspecten van jezelf terugkrijgt die je onbewust bent kwijtgeraakt. Na 2 weken van consistente oefening merk je veranderingen die verder gaan dan het fysieke. Je stem wordt dieper, resonanter. Je blik wordt scherper, magnetischer. Je loopt anders, met meer aanwezigheid, meer natuurlijke autoriteit. Mensen reageren anders op je zelfs als ze niet kunnen uitleggen waarom. Er straalt een kracht van je uit die er voorheen niet was. Na een maand is de transformatie onmiskenbaar. Je concentratievermogen vermenigvuldigt zich. Projecten die voorheen onmogelijk lijken nu slechts een uitdaging. Je wordt 's morgens wakker met een energie die lijkt te komen uit de diepten van de aarde klaar om de wereld te veroveren. Je zelfvertrouwen is niet langer iets dat je probeert voor te doen. Het is een onwankelbare zekerheid die uit elke wezel van je wezen straalt. Maar de echte magie gebeurt wanneer je leert deze seksuele energie om te zetten in creatieve kracht. Napoleon Hill ontdekte dat alle grote uitvinders, kunstenaars, leiders en visionairs deze vaardigheid hadden ontwikkeld om hun seksuele energie te kanaliseren naar hun projecten, hun missies, hun creaties. Ze maakten letterlijk liefde met hun visioenen, bevruchten hun dromen met hun eigen levenskracht, genereerden materiële realiteiten door de heilige vereniging van verlangen en doel. De transmutatie gebeurt door bewuste ademhaling, intense visualisatie, de fusie tussen seksuele energie en creatieve intentie. Wanneer je de seksuele kracht door je lichaam voelt stromen,
in plaats van het vrij te maken, door ejaculatie, richt je het op je belangrijkste doel. Je visualiseert je doel met emotionele intensiteit. Je ademt die energie naar het hart van die visie. Je bevrucht letterlijk je dromen met je levenskracht. Zo word je een krachtige manifestator, een man die visies kan materialiseren, gedachten in tastbare realiteiten kan veranderen. Want nu werk je niet meer alleen met mentale wilskracht. Je gebruikt de meest krachtige creatieve energie die er in het universum bestaat. Dezelfde kracht die leven voortbrengt, bewust gericht op het voortbrengen van het leven dat je wilt leven. De oude krijgers wisten dat een man die zijn seksuele energie beheerst, letterlijk onoverwinnelijk wordt. Niet omdat hij zijn natuur ontkent, maar omdat hij het verheft. Niet omdat hij zijn verlangens onderdrukt, maar omdat hij ze transformeert in brandstof voor zijn hogere doelen. Hij wordt heer over zichzelf, en een man die heer over zichzelf is, kan heer worden over elke externe omstandigheid. Deze praktijk wekt ook kwaliteiten op die onze gefeminiseerde samenleving bij mannen probeerde te laten slijmeren. Je herontdekt je natuurlijke leiderschapsvermogen, je instinctieve gezag, je vermogen om moeilijke beslissingen te nemen, zonder aarzeling. Je stopt met het zoeken naar externe goedkeuring, omdat je een onwrikbare innerlijke goedkeuring hebt ontwikkeld. Je stopt met proberen iedereen te pleasen, omdat je hebt geleerd om jezelf eerst te eren. De man die Zaadretentie beoefent ontwikkelt een volledig andere relatie met vrouwen. In plaats van gedreven te worden door gebrek, door de wanhopige behoefte aan seksuele validatie, opereert hij vanuit overvloed. Hij heeft vrouwen niet nodig, hij kiest ze, en die verandering in energie is meteen voelbaar. Vrouwen reageren van natuur op de aanwezigheid van een man die niet probeert iets van hen af te pakken, maar die iets krachtigs te bieden heeft. Maar pas op voor de tests die komen. Wanneer je deze kracht begint op te bouwen, wanneer je aanwezigheid begint te transformeren, zal het universum je vastberadenheid testen. Kansen om je energie te verspillen zullen zich vanuit alle richtingen aandienen. Verleidingen zullen toenemen. Mensen zullen proberen je terug te trekken naar de oude patronen, want jouw transformatie legt hun middelmatigheid bloot. Dit is het moment waarop de innerlijke krijger zich echt smeet, niet in afwezigheid van verleiding, maar in de aanwezigheid ervan, niet door de tests te vermijden, maar door ze met eer te doorstaan. Elke keer dat je de impuls weerstaat om je energie te verspillen, elke keer dat je de moeilijkere weg van bewuste beheersing kiest, herschrijf je letterlijk je neurale programmering, bouw je je wilskracht opnieuw op, ontwikkel je psychologische spieren, waarvan de meeste mannen niet eens durven te dromen. De reis van seksuele transmutatie is ook een reis van schaduwintegratie. Je zult aspecten van jezelf tegenkomen die je liever had genegeerd, impulsen die je veroordeelde, verlangens die je ontkende, patronen die je veinsde niet te hebben, maar de krijger vlucht niet voor zijn schaduw. Hij confronteert hem, begrijpt hem, integreert hem bewust. Want alleen als je alle aspecten van jezelf volledig bezit, kun je ze voor hogere doelen inzetten. Je zult ontdekken dat achter seksuele dwang altijd diepe emotionele wonden schuilgaan. Misschien is het gebrek aan liefde, misschien is het angst voor intimiteit, misschien is het onderdrukte woede, misschien is het een gevoel van onvoldoende zijn dat je probeert te compenseren
door compulsieve masturbatie. Zaadretentie dwingt je deze wonden onder ogen te zien, zonder de verdoving van seksuele bevrediging, en dat is pijnlijk. Maar het is die bewuste pijn die heelt, die integreert, die transformeert. Naarmate je verder gaat met deze praktijk, zul je merken dat je niet alleen zaad inhoudt, je herwint je ziel. Elke dag van retentie is een dag waarop je kiest voor je evolutie in plaats van je degradatie. Elk moment van weerstand tegen de impuls is een moment waarop je je vermogen versterkt om bewust je lot te kiezen in plaats van meegesleurd te worden door de winden van de omstandigheden. En dan gebeurt er iets magisch. Na maanden van toegewijde oefening wordt retentie geen constante strijd meer, maar een natuurlijke staat. Je seksuele energie verdwijnt niet, het transformeert in een constante kracht die alle aspecten van je leven voedt. Je denkt niet meer aan ejaculatie, omdat je veel dieper genoegens hebt ontdekt. Het plezier van het zien van je projecten tot leven komen, het plezier van het voelen van je aanwezigheid, die een positieve impact heeft op de mensen om je heen, het plezier van jezelf kennen als een man die tot elke prestatie in staat is. Je wordt een alchemist van jezelf, in staat om elke ruwe energie om te zetten in geraffineerd goud. Woede wordt vastberadenheid, angst wordt verstandige voorzichtigheid, wellust wordt creatieve liefde. Je onderdrukt niets, je transmuteert alles. En dit vermogen tot transmutatie strekt zich uit tot alle aspecten van je leven. Problemen worden kansen, obstakels worden treden, mislukkingen worden lessen. De oude krijgers noemden dit de dood van de gewone man en de geboorte van de goddelijke man. Het is geen letterlijke dood, maar de dood van alle mindere versies van jezelf, die zijn gecreëerd door angst, gebrek en onbewustzijn, en de geboorte van een versie van jezelf, die altijd als potentieel heeft bestaan, maar die zich nu manifesteert als realiteit. De man die niets van buitenaf nodig heeft om zich compleet te voelen, die in zichzelf de onuitputtelijke bron van kracht, creativiteit en vervulling heeft gevonden. Deze man loopt door de wereld als een koning in zijn eigen koninkrijk, niet omdat hij anderen domineert, maar omdat hij zichzelf heeft getemd, niet omdat hij macht heeft over externe omstandigheden, maar omdat hij absolute macht over zijn innerlijke reacties heeft ontwikkeld. Hij is de bewuste architect geworden van zijn eigen levenservaring. En hier is de mooiste paradox: wanneer je stopt met het compulsief najagen van seksueel genot, wanneer je die energie omzet in creatieve kracht, word je van nature aantrekkelijker, magnetischer, begeerlijker. Maar nu kies je wanneer, hoe en met wie je je seksuele energie deelt. Je wordt niet meer gedreven door gebrek, je opereert vanuit overvloed. De ware kracht van een man wordt niet gemeten aan de frequentie van zijn seksuele veroveringen, maar aan de kwaliteit van zijn aanwezigheid in de wereld. Een man die zijn energie verspreidt in lege genoegens kan misschien andere zwakke mannen imponeren, maar zal nooit het diepe respect inspireren van degenen die ware kracht herkennen. De man die zijn essentiële levenskracht behoudt, die het transformeert in concreet prestaties, die man straalt in gezag uit dat geen woorden nodig heeft, en magnetisme dat geen demonstratie nodig heeft. Wanneer je je seksuele energie beheerst, bevrijd jezelf van manipulatie. Niemand kan je langer controleren door middel
van beloften van plezier of dreigingen van deprivatie. Je bent zelfvoorzienend geworden in de meest fundamentele bron van menselijke energie. Dit betekent niet dat je geïsoleerd leeft. Het betekent dat je je relateert vanuit bewuste keuze, niet vanuit wanhopige behoefte. Het verloren ritueel van de oude krijgers was niet zomaar een techniek. Het was een levensstijl, een filosofie, een compleet andere manier om je eigen lichaam en geest te bewonen. Het was de erkenning dat de gewone man zijn kostbaarste kracht verspilt aan het najagen van genoegens die hem verzwakken, terwijl de krijger diezelfde kracht transformeert tot het brandstof van zijn grootsheid. Vandaag, op dit moment, terwijl je naar deze woorden luistert, vormt zich een beslissing in je binnenste. Je kunt doorgaan, zoals voorheen, je levenskracht laten wegklippen als zand tussen je vingers, je handheven in de comfortabele middelmatigheid van gemakkelijke genoegens, of je kunt het pad van de krijger kiezen, de zware maar lonende weg van transmutatie, van zelfbeheersing, van de bewuste transformatie van je dierlijke natuur in goddelijke natuur. Er is geen middenweg op deze reis, of je bent een slaaf van je impulsen, of je bent er de meester van, of je verspilt je levenskracht, of je transformeert het in echte kracht, of je leeft alsnog in de massa van zwakke mannen die onze maatschappij massaal produceert, of je verheft je als een reus, als een moderne krijger die oude geheimen heeft herontdekt en ze toepast om een buitengewoon lot te smeden. De keuze is aan jou, maar onthoud, elke dag dat je beslist, morgen begin ik, is een dag dat je levenskracht ontsnapt, een dag dat je eigen grootsheid uitstelt. De oude krijgers wisten dat uitstel de dood is van dromen, dat de verspilde levenskracht van vandaag niet morgen terugkomt, dat elk moment van aarzeling de patronen versterkt die je wilt doorbreken. Het verloren ritueel van de oude krijgers ligt voor je, bewaard door de eeuwen heen, wachtend op een man die moedig genoeg is om zijn kracht te herontdekken. Die man kan jij zijn, die transformatie kan nu beginnen, die kracht die altijd sluimerend in je binnenste heeft bestaan, kan eindelijk ontwaken en zijn rechtmatige plaats innemen als de drijvende kracht van je leven. Je bent geboren om meer te zijn dan een consument van goedkope genoegens. Je bent geboren om een schepper van realiteiten te zijn, een manifestator van visioenen, een krijger die ruwe energie transformeert in verfijnd hout. De enige vraag die rest is, zul je de moed hebben om je voorouderlijke erfgoed te claimen en de man te worden die je altijd al had moeten zijn. Het heilige vuur brandt in je binnenste. De keuze om het te voeden of te laten uitsterven is volledig aan jou.